deze boek. Hij is al wat versleten, maar ik zeg, hij zegt nou, het is koude buffetten het jaar rond. Eerste en plechtige communie. Alweer, dames en heren, van de KVLV van Leuven. Dat is een zotte boek, maat. Dat is een kookboek en die begint mee gebed. Hij weet nooit dat slechte tijden worden, hè. De boerinnetjes die in deze kookboek geschreven hebben, ik zweer het u, die hebben eerst al de papaver van rond dat er velden opgepaft, hè, maat. Hier staan zotte dingen in, man. Hier staat een schemaatje in. Met bijhorende foto's. Wacht, met bijhorende foto's. Hoe dat je een katteke maken. Van vis. Nou, ja, de fantasie lijkt me mal. Zeg, een katte van vis. Je kost zelf kiezen in letterverloop op de schakering van uw vis. Dus je kocht uw gerookte zalm en heilbot. Dus je kost kiezen voor een roste kat en witte plekken. Of een witte kat en een roste plekken. Creatief zijn, hè. Dus heb klijven van de katten met zalm en elbop. Dan met garnalen, de staart. Dan zo een beetje garnalen. Hup, erop, met zo'n kommeken. Hup, de kop van de garnalen. En dan een olijf, de neus. Biesluk voor de snorharen. Twee ansjoviezen gerold, voor de oogjes. En twee uitgerolde ansjoviezen voor de oortjes. Een katten van vis, man. En ik was vertrokken, man. Ik maakte een pinguïs. Van gekookte eiers. Dus gekookte ei. Hoe hard, hè? Een schelken af, die hele bol, eruit. Mayonaise, weer erin. En dan met worteltjes, de voetjes. En dan met drijfjes de vleugeltjes. En dan een drijf met een tandenstoker in dat ei. Je moest wel altijd zijn tegen uw zatte onkel dat je niet heel dat spel tegelijk in zijn muilen mocht. Dat is een beetje een risico dan. Dat is een beetje een risico dat Nonkel Duvel de avond niet gehaald heeft. En dat was de max, hè, man. En ik was vertrokken, hè, man. Dus ik pakte mijn moeder in de spiegel. Ja, dat meisje niet veel kun je spiegelen in hun leven echt. Dus spiegel, en dat was een gelatine met bleu curaçao. De zee. Dan een katten van vis in de zee. Ja, ik wist niet goed dat ik er moest mee doen, hè. Maar dat klank, ja, is wat. En pinguïns, allemaal pink. En dingen. Ik pakte zo een witte tubewerenpot. Ik ken dat allemaal. Zo'n witte tubewerenpot met een strippetjes. Zo'n maatbeker. Iedereen had dat vroeger. Zo'n witte maatbeker. Boter erin, boter. Rijst. Iglo. Als je zot wilt doen, durk je mee als je vies. Voilà. Dus iglo, pinguïns. Katten van vis en dan maak ik dingen, muizekjes, van radijzen. Dus je pakt een radijs, je snijdt er aan de zijkant de schelken af, je zet dat plat, dat groen, niet allemaal afdoen. Hup, dat is het neusje. Dan dat stokje, dat ding, wortelken, de staart. Hup, dat onderste schelken in twee snijden, omgekeerd, foe, van boven erin. Twee peperbollen, poef, muis! Niet te vreten, maar schudden. Niemand die dat verdacht vond dat er in de Zuidpool tussen die pinguïns muizen liepen. Dat kost dat. Hey, en ik trok met een plan, hè, maat.